Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor fietsen op kasseien of kalleseien, hoe je het ook noemen wilt. Met wie heb ik het genoegen? Met Bram de Vriend. Zeg Bram, leuk dat je er bent. Want jij komt niet uit Zeeland, maar je komt uit Brabant. Waar ben je geboren en waar woon je? Ik ben geboren in Den Bosch en ik woon in Sint-Michiels-Gestel, dat is er vlakbij. Ja, zeg en waar heb je op de lagere school gezeten? Ook in Den Bosch. En Ja. Toen, waar ben je toen gaan studeren? Ik ben gaan studeren in Utrecht, de Hogeschool voor Journalistiek. En ben vervolgens bij het Brabants Dagblad begonnen als correspondent. En daarna de passie voor het fietsen gevonden. Ja, maar eigenlijk journalistiek gestudeerd. Ja, precies. En hoeveel jaar is dat dan? Is dat 4 jaar. 4 jaar? Ja. Dat is een hbo-opleiding dan? Ja. Keurig joh. Nou, vertel dan hoe dat je aan het fietsen gekomen bent. Ja, aan het fietsen. In mijn familie eigenlijk niemand fietste. Het draaide allemaal om voetbal. Alleen, op een gegeven moment ben ik eigenlijk een keer op een blauwe maandag heb ik mijn fiets gepakt en ben ik van Den Bosch naar Antwerpen gefietst. Ik had niks te doen, ik had geen geld, ik was student. En dat avontuur heeft mij zo gegrepen. Het afleggen van afstanden, de veranderende omgeving. Dus toen heb ik een racefiets gekocht en toen ben ik gaan wielrennen. En de rest is history. Nu 12 jaar verder ben ik 100.000 kilometer verder en werk ik als fietsjournalist voor de verschillende fietsbladen. Ja, nou, we hebben hier een mooie foto. Hebben we hier zo? Licht even toe. Ja, dit is de Boekhoutenweg. Maar het blad, wat is dat? Het blad is Wielrenblad. Dat is een artikel dat ik heb gemaakt over de Theo Middelkamp-route. Aha. En dat is een bekende fietsroute in Zeeuws-Vlaanderen die ook over kasseien gaat. Dus dat wekte wel onze belangstelling. En daar heb ik toen een artikel over gemaakt. En, mooi. Nou, ik heb het gelezen. Hele mooie foto's. Daar gaan we het zo over hebben. Ja. Even hoe dat we de studio ingericht hebben. Het is namelijk zo. Ik ben 30 jaar geleden precies, in 1991, vanuit Parijs teruggefietst naar Hulst. Vandaar dat je hier zo een fiets ziet die ik een keer met mijn afscheid bij Douw gehad heb. Door iemand die heel goed fietsjes kon maken. Hier zo voorop, met een Quasimodo. Want zo weten die actie, dat was voor een goed doel. Voor Red het Carillon in Hulst, voor de toren. Vandaar dat ik hier mijn fiets heb van toenmalig. En natuurlijk hier de schoenen en Quasimodo met de Eiffeltoren. En die kant is voor jou. Nou, licht maar even toe wat jij hier ziet. Dit zijn mijn fietsschoenen. Er is inderdaad wel wat veranderd in de tussentijd. Ik rijd tegenwoordig met carbonzolen, of in ieder geval dat is best wel gebruikelijk bij wielerschoenen. Dus die zijn nog stijver. Je hebt ook een speciale boa-sluiting, dat die nog strakker om je voet zit. Geen klittenband. Geen klittenband meer en ook geen kunststofzolen meer dus. Dus alles om die krachtoverbrengen zo optimaal mogelijk te krijgen. Verder hebben we de kleding een boek over fietsen over kasseien en kiezelstenen in Nederland. En het Bicycling Magazine waarvoor ik ook schrijf en waar ik ook een artikel voor, of in ieder geval over de kasseien voor heb geschreven in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, maar daar gaat het uiteindelijk om. Maar even de fietsen nog even kort toelichten. Ik heb hier een aluminiumfiets en die is gelijmd. En er zijn ook kampioenen in België geworden op zo'n fietsje. Ja, want als ik dan door Vlaanderen rijd, dan hebben ze die mensen van mijn leeftijd, minder oog voor jouw fiets, maar meer oog voor mijn fiets. Aluminium gelijmd. Ja. En jouw fiets, wat zijn de veranderingen? Nou, behoorlijk wat. Ja. Sinds die tijd is er behoorlijk wat veranderd. Het frame is nu tegenwoordig van carbon, zoals je kunt zien. Wielen zijn ook van carbon tegenwoordig, dus alles voor die stijfheid en lichtheid, want carbon is heel stijf en licht materiaal. Banden zijn een stuk breder geworden, zodat je veel meer comfort hebt, ook op die kasseien. Ik heb 28 mm banden, dus dat is de breedte van de band is 28 mm. En die van mij? Volgens mij 21, of misschien in die tijd race ik ook nog met 19, dus dat is veel smaller. Ja. Dus dat is veel harder als je over slecht wegdek rijdt. Ja. Hoe kom je dan aan zo'n fiets? Ja, ik heb dit frame van Sunweb gekocht. Dus dat is het oude team van Tom Dumoulin. Echt waar joh? Ja, dus zit je op dat niveau? Ja, was het maar zo. Met je fiets dat toch? Maar die fiets wel, ja, precies. Ja. Dus van de ploegmaat van Tom Dumoulin geweest. Leuk joh. Ja, hij is 3 jaar oud nu, dus... ja. En die profploegen doen elk jaar alle fietsen weg en dan kun je hem
als normale sterveling kun je zo'n fiets kopen. Een normale sterveling. Ja. Geweldig, ja, mooi hoor. Goed, maar je hebt ingezoomd op Zeeuws-Vlaanderen met het blad Bicycling. En er zijn een aantal foto's gepubliceerd. Misschien dat we die even toe kunnen lichten, nou, die foto's. Ja? Ja, dit is de Boekhoutenweg, wat ik net eigenlijk al zei. Dat is dus in België? Dit is Nederland. En hij loopt zeg maar vanaf de Belgische grens richting Nederland. Oh ja. Ja, dus dat is een van de kasseistroken die Zeeuws-Vlaanderen nog rijk is. Nou hebben we het over kasseien. Licht er eens een op als je wilt. Ja. Nou, daar gaat hij dan. Ja, het zijn behoorlijke jongens. Je gaat er niet meer gooien, toch? Nee. Maar hoe worden ze dan Behoorlijk gelegd? zwaar. Hoe worden ze gelegd? Wat is de bovenkant? Dit is de bovenkant. Oh, dit is de bovenkant. Ja. En de onderkant is vrij grof. Dus hij wordt er zo ingelegd in de plaveisel. En daar heb je speciale stratenmakers voor. Ik heb me laten vertellen dat hier in Zeeuws-Vlaanderen dat voor de restauratie van de kasseistrook Portugese stratenmakers in werden gevlogen. Oh, ja. Dus het is echt een oud métier. En het zijn eigenlijk historische wegen. Dus de wegen zoals ze vroeger overal in Nederland lagen. Ja. En die zijn bewaard gebleven in Zeeuws-Vlaanderen, nog enkele. Ja. Dus ik hoop dat dat ook zo blijft. En ze zijn natuurlijk ook bekend van de koers. Want ja, natuurlijk de Ronde van Vlaanderen, Parijs-Roubaix. Ja. Maar ook hier de omloop van de Braakman, die vinden plaats op kasseien. Nou, ik vond het heel leuk dat je de Zeeuws-Vlaamse vlag... die heb ik ook even meegepakt, ja. Nou oké, die schropdas, dat weet jij niet, maar dat is ook van de Zeeuws-Vlaamse vlag, hè? Oké, die kleuren. Heel veel kijkers weten dat natuurlijk ook niet. Ja. Goed, maar deze foto, ligt die toe? Want waarom rijdt die meneer nou in het midden? Ja. Nou, het is een lang verhaal, maar wat hier eigenlijk aan de hand is dat ondanks dat de kasseien in Zeeuws-Vlaanderen goed worden geconserveerd, over het algemeen, zijn er ook wegen die dreigen te verdwijnen. En daar is dit er eigenlijk eentje van. Dit is even kijken hoor, je hebt de Bietenweg? De Bietenweg, ja, is dit. Bij Klingen. Bij Klingen, ja. En daarover is in 1996 voor het laatst gekoerst. Er is zelfs een wedstrijd nog gehouden. En hoe heet die koers? Dat was het Zeeuws-Vlaamse wielerweekend. Oh ja. Maar goed, maar die strook is inmiddels, ligt die zo slecht dat die niet meer bereikbaar is. En eigenlijk ook, je fietst nu al iemand overheen, maar die strook is eigenlijk zo ver onder de modder en de slijk gekomen, dat die eigenlijk een soort van onbegaanbaar is. En zo ligt er ook nog eentje verderop de Knolweg. Deze is van een particulier, hè, dacht ik, hè? Ja, die ligt op particulier terrein. Ja, dus die boer die heeft gewoon een eigendom en dat is het, hè? Ja, dus die mag daarmee doen wat hij wil. Ja. Maar er zijn ook nog anderen, hè? Die van Staatsbosbeheer of zo? Ja, dus parallel aan de Bietenweg ligt de Knolweg. En die is van Staatsbosbeheer. En die is eigenlijk in dezelfde staat. Ja, en wij willen, in ieder geval ik als opdrachtnemer van Bicycling en Bicycling Magazine, willen graag dat die stroken natuurlijk bewaard blijven. Ja. Omdat ze van hoge cultuurhistorische waarde zijn. Ja. En dat de wielerhistorie op is geschreven. En natuurlijk, kasseien hebben natuurlijk sowieso, zijn echt wielercultuur. Ja. Dus daarom zijn we een petitie gestart. Ja. En die petitie loopt nog geen week, maar die heeft inmiddels al 1300 tikken, stemmen, of hoe je het ook wil noemen. Ja. Ja, ik zal je nog sterker vertellen. Ik las vanmorgen de krant, de CDA... van de politieke partij, die willen in Zeeland, die willen die kasseienstrook willen ze handhaven. Ik kom het overal tegen in de publiciteit. Ja, nou ja, dat is hartstikke mooi, want dat is ook wat we echt wilden bereiken. Natuurlijk is er één strook in private handen. Nou goed, wij zouden graag zien dat die wordt opgeknapt, maar daar gaan we natuurlijk niet over. Dat is een privéterrein. Maar Staatsbosbeheer heeft ook een andere strook in beheer. Maar er zijn ook contacten mee geweest, hè? Daar zijn contacten mee geweest. Alleen eigenlijk was het van, het heeft niet echt prioriteit bij ons. En we zien het wel. Ja. Dat zouden wij natuurlijk jammer vinden. En het mooie is dat de CDA Zeeland, dus de statenfractie, dat eigenlijk ook heeft gezegd. En daar ook de gedeputeerde vragen over het stellen. Van hoe kan het nou dat zo'n strook in zo'n wielerprovincie, dat die maar ligt weg te kwijnen. Ja. Dus zij willen eigenlijk ook toch dit ook weer een impuls geven. En eigenlijk hebben dat die strook weer begaanbaar wordt. Nou, de eerste opzet is geslaagd dan. Kijk, hier hebben we hier een mooie foto dat
Deze meneer die rijdt door het mooie Hulst. Ja, prachtig stadje. Mooi, ja. Prachtig stadje, ja. De volgende foto alsjeblieft. Kijk, dit is de beroemde route. Ja, dat is de Theo Middelkamp route. Dus ook heel bijzonder dus eigenlijk dat zeg maar het voormalige VVV van Zeeland heeft een aantal wielerroutes uitgezet in Zeeuws-Vlaanderen. Of in ieder geval, in Zeeland. Die de naam dragen van speciale Zeeuwse wielrenners. De Theo Middelkamp-route is de route in Zeeuws-Vlaanderen en die gaat ook over deze kasseistrook. Ja, hier heb je bijvoorbeeld weer een voorbeeld. Ja, dat is de Smokkelweg bij Filipijnen in de buurt. En dat is, dat is eigenlijk de mooiste, of zo niet, zwaarste strook van Nederland. Ja. Zijn er nog meer dingen die je wilt vertellen? Ik hoop dat in Zeeuws-Vlaanderen toch ook de kasseien die staan op de kaart. Maar ik hoop dat mensen ook gaan beseffen dat je hebt oude gebouwen, die wil iedereen bewaren. En bij wijze van spreken een 18e-eeuwse boerderij wordt niet zomaar gesloopt. Maar een 18e-eeuwse weg, of een historische weg zoals zo'n kasseistrook, daar wordt er anders over gedacht. En eigenlijk mijn betoog zou zijn van, het is cultuurhistorie, dus niet alleen maar voor fietsers. Dat moet bewaard blijven. Dus ik hoop dat ik nog veel van dit soort verhalen mag maken over Zeeuws-Vlaanderen. Want de regio is prachtig. Het is hier echt een super mooie wielerstreek. Ja, nog even een punt. Ga je ook over de grens kijken? Hoe is de contacten met de Vlamingen al? Zijn die al een beetje... Die zijn nog niet gelegd, maar daar zullen we wel eens voor zorgen dan, hè? Ja, dat zou een hele goede zijn. Want, heel veel Vlamingen die kijken ook naar dit programma. Dus doe maar even een oproep naar mij gericht van... dat je de Vlamingen oproept om mee te doen. Ja, nou sowieso alle Vlamingen tekenen petitie, zou ik zeggen. Als er Vlaamse media zijn, die ook iets hebben met fietsen en met kasseien. Dus ik zou zeggen, laat ze zich melden. Ja. Want wij staan klaar om ons woordje te doen. En het zou heel mooi zijn als zij er ook aandacht aan besteden. Ja, hier hebben we dus het blad, Bicycling. Ja. Waar kunnen dat mensen bekomen? Kunnen ze dat ergens kopen, bestellen? Ja, het ligt in de boekhandel, het blad. En via het internet bicycling.nl is het te bestellen. Ah, mooi. En er staan in deze editie, in de voorjaarseditie, staan 2 artikelen met aandacht voor Zeeuws-Vlaanderen in. Dus ja, goed, als je er dan een keer een wilt kopen, dan zou ik het nu al doen. De keien trekken de energie als bloedzuigers uit je benen. Komt dat uit jouw schrijftalent? Ja. Leuk joh. Ja. En dan, er zijn natuurlijk heel veel, wat moet je aan voldoen? Hoe dat je op je fiets moet zitten. Want ik heb zelf ook op die keien gereden. Nou, je ligt zo onderuit als je het niet goed doet. Kun je een beetje uitleggen hoe dat je houding moet zijn? Ja, want dat is een van de mooie dingen aan het fietsen over kasseien. Is dat het vergt techniek. Dus wat het belangrijkste is, om niet te veel druk in je banden te doen. Dus echt een stuk minder... Hoeveel dan? Nou ja, goed, ik ben heel licht, maar bijvoorbeeld Koen Vermeldvoort, de winnaar van de omroep van de Braakman, die zei 4 bar in je banden. Dat is echt wel significant minder dan... Dus dan heb je meer loopvlak? Heb je meer demping. Demping, ja. Maar ook meer grip, toch? Ja, ook meer grip. Dus als je oppervlak groter wordt, dan wordt Ja, dus je band heeft meer contact met de ondergrond. Ja, en ook wrijving, hè? Ja. En daarom doe je dat? Ja, precies. Ja, dus dan heb je meer tractie. Verder is het belangrijk om een beetje 1 tandje zwaarder te schakelen. En een klein beetje naar achter, met je kont achter op het zadel zitten, zeg maar, om dat druk op je achterwiel te houden. Want dat is het belangrijkste. En wat doe je nou in de bochten wel of niet? In de bochten, de bochten moet je echt behoedzaam doorgaan. Ja, want je kunt je fiets niet plat leggen zoals bij een normale bocht in een kasseienbocht. Want dan kun je zo onderuit glijden. Dus het is echt een zaak om zeg maar, het bovenlichaam een beetje rechtop te houden. En dan behoedzaam die bocht door te gaan. Ah ja. Dus, en ja, goed, de kasseien die slurpen de energie uit je benen. Dus het is belangrijk om de strook niet te hard aan te gaan. Want anders als je halverwege stilvalt, dan kom je niet meer op gang. Want die stroken die zijn zo zwaar om over te rijden, dat je gewoon, als je eenmaal stilvalt, dan is het eigenlijk gedaan. Dus je kunt beter iets te rustig aangaan dan te hard. En hoe zit het met eten? Moet je boterham met spek eten? Dus
Willem van Est vroeger in Brabant? Ja. Ja, dat deed hij hoor. Ja, boterham en spek, ja. Nou, op de fiets eigenlijk koolhydraten. Dus ja, sportrepen bijvoorbeeld of vijgen bijvoorbeeld, zoals ze dat vroeger deden. Muesli hoorde ik wel eens zo. Ja, dat van tevoren. In ieder geval, ja. Dus bananen? op de fiets wil je snelle koolhydraten. En daarvoor wil je langzame koolhydraten. En na het fietsen wil je eigenlijk herstellen met eiwitten. Oh ja. Dat is goed voor je spierherstel. En wat drinken? Dan moet je een wijntje drinken of een trappist? Ja, trappist, ja, als beloning kan. Maar, achteraf, hè? Ja, niet, ja, precies. Niet tijdens, ja. Nee, maar tijdens het fietsen, sportdrank is het beste. Ja, waarbij je ook voldoende je mineralen aanvult. Ja. Want je zweet natuurlijk heel veel, dus je verliest een hoop zout. Niet alleen vocht, want als je alleen water drinkt, dan vul je wat is het? Oh, je ziet ook een mooie video van de oh ja, inderdaad, daar kunnen we mooi mee besluiten. Ja. Nou, vertel. Wat zie je? Ja, dit zijn de Zeeuws-Vlaamse stroken en de collega's van Fietsport hebben daar een prachtige video van gemaakt. En ja, je ziet ze hier fietsen, dit is ook op de grens met België. En ja, dat is prachtig. Het is echt Kijk. Dit is echt het dokker over de kasseien wat je hier ziet. Dokkeren noemen jullie dat, ja, hè? dokkeren, dat is eigenlijk de schoonheid van het rijden over kasseien. Dus het tempo houden, jezelf niet opblazen en handjes losjes bovenop het stuur. Dus niet te verkrampt, want dan... Heb je dan ook van die stootkussentjes zo? Ja. Wat veel profwielrenners doen is een tweede stuurlintje omwikkelen. Oh, dus dat je extra demping ook weer hebt. Dus ja, en zo pak je het een beetje aan. Kijk, dit is West-Vlaanderen, hè? Ja. De vuurtoren van Breskes. Nou, dat is toch mooi om dit gesprek hiermee te besluiten. Kijk. Ja. Kijk, daar heb je het net over het eten, hè? Tijd eten en drinken. Ja. Ja, mooi hoor. Nou, dat doen we weer denken aan 30 jaar geleden. Toen ik daar dokkerde over die kasseien. Ja. Ja, ik zou het nou niet meer durven, denk ik. Ik weet het niet. Je kan het hier doen, dit is maar, en natuurlijk altijd helm op, hè? Dat is logisch, hè? Ja, altijd een helm op. Heb je ook nog iets voor je knieën te beschermen? Of, Nee. Zijn jullie gewoon, wel handschoenen en... Ja. Nou, het is zo dat jij zegt het zijn kasseien, maar je komt uit Hulst en dan noemen ze het kalesaaien. Oké. En omdat er vroeger heel veel koeien buiten de vesting graasden, die werden 's nachts binnengehaald, hè? Die lieten wat vallen, die koeien, en daarom noemen ze dat, ja, ik kan het niet op zijn Hulst zeggen, kalesaaien-schaiters. Oké. Ja, iedere Hulst, of iedere stadje, dorp heeft een bijnaam, hè? Goed, zullen we het hierbij laten of zeg jij van, ik wil het nog even afsluiten met iets? Nee, wat mij betreft prima. Ik heb net al mijn oproep kunnen doen, dus ja, hartstikke bedankt voor je tijd in ieder geval. En het was heel mooi om hier te zijn. En ja, misschien ga ik straks nog maar weer even een rondje maken over de kasseien. Ik zou het maar doen hoor. Ja. En dan je filmtoestel mee, hè? Ja, precies. Oké, dan ga ik nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, dit was het weer. Een 20-tal minuten over iets over Zeeuw-Vlaanderen. Bram is helemaal uit Sint-Michiels-Gestel gekomen om dit toe te lichten. Nou, bedankt voor het kijken en jij ook hartelijk dank en proost. Op 1,5 meter, hè? Op 1,5 meter. Oké.